jongens zijn weer deel kennen, want er zijn rode hekken met zwarte vlakken hier. Dat ken je gewoon deel, hè? Ja, het open wel. Zo, daar staat onze grote Frieske trots, hè? Die staat hier ook op het podium. Handig terug. Dat heb ik wat even tegen die. Dan zit je van helemaal vol staan, denk ik, maar meestal hier op het zeilen alweer. Het is nog heel rustig gezegd, nog de stilte van de storm. Dat zie je van helemaal vol staan, denk ik dan. Hé? Ik weet niet precies hoe ze dat jongen opkrijgt, toch? Maar dat zit heel plein wel. Hier op mijn wijze neem ik gewoon. Vind je nog van zo'n spektakel? Nou, ik vind dat had wel wat, ja. Ja? Ja. Dus ik ben wel, ja, we zijn net plant om hier nou te wijzen, hè? Maar Nee? dat kan even zo uit. Dus, Ik denk dat de fans die staan al voor ons. Nou, nee, dat Wacht ze voor ons denk ik. Ja, nee, dat is net Nee? nee, dat is net de bedoeling. Die kies alleen maar naar de... Sorry? Hé? Mooi, hè? Vind je het mooi? Ja, ik Ja? vind het mooi. Oh, mooi, hè? nou, dat is leuk. Ja, toch? Je bent ook aan het filmen. Ja, ik vind het FaceTimen. Nou, maar kunnen we hier niet verder? Hier houdt het op? Nee, hier kan hij niet verder. Nee, hier. Dat moet allemaal zo andere kant, van de andere kant moet je terug. Allemaal via de andere kant. Ah, oké. Hallo. Ja, wat zullen we nou voor vragen stellen, hè? Misschien kunnen we even intunen op de audio van die man, want dat is waarschijnlijk een zender. Dat doen we nog even. Ik tune even op de zender, even zien. Ik denk frequentie 12.20. Gaat hij horen, heerlijk. Oké, Sip, we staan hier weer even in de auto. Dat is natuurlijk wel bekend. Maar hoe is het nou om hier zo te staan? Ja, maar ja, ik ben hier al gedaan, kom wat in de auto, even loeren en dan zien hoe je gaat met de passion nou, hè. Ja, maar daar jongen, ik ga duidelijk aan mij maken, hè. Dan, ja, ik krijg ook geen jongen, dan staat er op het podium daar. En dan, ja, dan, als hij zijn jongen, maar zodra het hele spektakel begint, dan, ja, dan ben je wel klein worden, hè. Dan kan je goed jongen, huppakee, en, huppakee, ja, nou ja, zo wat, hè. Dan, ja, ja. Oké, dankjewel, Siep. Nou, hartstikke mooi. Jongen, dus de Passion. En dan kun je mooi genieten van Elske de Wal. En dan wat orenmeisjes dat je dus ja, wat optreden zullen. Dankjewel, Siep. Sentimenteel te doen, hè? Nee, wij gaan net voor ons tegen. We komen jongen, als het een beetje het afvalt, wel, ik ga wel hierheen, hè, maar dan Ja. in ieder geval om het sfeer te promen. We hoeven net voor ons te staan. Oh, hallo. Nee, het is ook heel loco. Ja, abonneren! Abonneren, ja, duimpje omhoog. Abonneren, hè? Abonneren.